Hallelujah. Let's begin onze Bible study with word from gebed. Vamos a empezar nuestro estudio bíblico con la palabra, con Halleluja. la oración. Amen. Praise God. Heer Jezus, ik dank u en prijs u. Ik bid in de naam van de Heer Jezus dat u zal deze Bijbelstudie zegenen. Heer, spreek tot ons. Halleluja. Dat is wat ik wil dat je doet. Ik wil dat u tot ons spreekt. Spreek tot ons hart en onze gedachten, Heer. Heer, open onze hart, halleluja, om het woord van God te ontvangen. Help mij om dit woord te prediken, te leren. Ik bid voor zuster Alejandra dat u zal haar zegenen en help haar in Spaans te vertalen. Wij danken voor iedereen die is gekomen in deze koude avond. In Jezus' naam. Halleluja, in Jezus' naam. Amen. Praise God. En als je wil, open your Bible naar Johannes hoofdstuk 10. Si pueden abrir su Biblia en Juan 10. Johannes hoofdstuk 10, vers 1 tot en met 5. Juan 10 del 1 a Forgot to 1 tot en met 5 print it out for you. Sorry. is goed. Johannes Juan hoofdstuk 10, vers 1 tot en met 5. Dat is een goede oefening voor je. del 1 al Bijbel? 5. Ja, Oh, mooi. muy bien. Praise God. Kijk. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Johannes hoofdstuk 10, vers 1 tot en met 5. Juan 10 del 1 al 5. Het zegt, voorwaar zeg ik u lieden, die niet ingaat door de deur en de stal der schapen, maar en elders inklemt, die is een dief en moordenaar. De cierto os digo, el que no entra por la puerta en el redil de las ovejas, sino que sube por otra parte, ese es ladrón y salteador. Maar die door de deur ingaat, is een herder de schapen. Mas el que entra por la puerta, el pastor de las ovejas es. Deze duwt de deurwachter open en de schapen horen zijn stem en hij roept zijn schapen bij naam en leidt ze uit. A este abre el portero, y las ovejas oyen su voz, y a sus ovejas llama por su nombre y las saca. Amen. Laten we zeggen, en de schapen horen zijn stem. Digamos, y las ovejas oyen su voz. Amen, praise God. En wanneer hij zijn schapen uitdreven heeft, zo gaat hij voor hen heen en de schapen volgen hem, overmet zij zijn stem kennen. Y cuando ha sacado fuera todas las propias, va delante de ellas, y las ovejas le siguen, porque conocen su voz. Amen. Laten we zeggen, zijn stem kennen. Porque conocen su voz. Zijn stem kennen. Porque conocen su voz. Amen. Maar Amen. een vreemde zal de geen stem volgen, maar zullen van hem vlieden, overmet zij de stem des vreemden niet kennen. Mas al extraño no seguirán, sino huirán a él, huirán de él, porque no conocen la voz de los extraños. De stem des vreemden niet kennen. Porque Praise no God. conocen la voz de los extraños. Hallelujah. Praise God. Voordat je gaat zitten, Aleluya. Antes de que se sienten, zeg tegen de persoon naast u, digan a la persona que está a su lado, God wil met u spreken. Dios quiere hablar contigo. God wil met u spreken. God wil met u spreken. Amen. Amen. Praise God. En in Español, Dios quiere hablar contigo. Dios Quiere quiere hablar hablar contigo. contigo. Ya. Dios. Amen. Praise God. Ja, contigo. Sí. Amen. Praise God. Amen. God wil met u spreken. Dios quiere hablar contigo. Halleluja. Ik weet niet of je wist dat. No sé si sabías eso. Hij wil hier met ons praten. Él aquí quiere hablar con nosotros. God wil met u communiceren. Dios quiere comunicarse contigo. Die communicatie is tweerichtingsverkeer. Porque la comunicación es de las dos partes. God wil net zoveel met u spreken als u tegen hem spreekt. Dios quiere que tú hables tanto como Él hablará contigo. Nou, ik denk dat er veel redenen zijn waarom wij niet de stem van God kunnen horen. Bueno, yo creo que hay muchas razones por las cuales nosotros no podemos oír la voz de Dios. Het kan zijn omdat wij niet de tijd nemen om te luisteren. Puede ser porque no tomamos el tiempo para escucharlo.
Of wij niet weten hoe wij van God moeten horen. o que no sabemos cómo debemos oír a Dios, Of wij weten niet wanneer God spreekt. o porque no sabemos cuándo Dios habla. Er zijn veel redenen waarom wij niet de stem kunnen horen. Hay muchas razones por las cuales nosotros no podemos oír su voz. Wanneer hij spreekt, maar God spreekt toch tot ons. Cuando hay muchas maneras por las cuales nosotros no podemos escucharle, pero aún así Él nos habla. In de versen die wij net gelezen hebben, Y en los versículos que acabamos de leer, zien wij 3 dingen die Jezus zei over het horen van de stem van God. vemos 3 cosas que dijo Jesús sobre la voz de oír la voz de Dios. Jezus zei dat mijn schapen mijn stem horen. Jesús dijo que las ovejas oirán su voz, Dat zij mijn stem kennen. que conocen mi voz. Right? Ja. Ja? Sorry. En dat zij de stem van vreemden niet kennen. Y que no conocen la voz del extraño. Nou, wat kunnen wij van hier leren? ¿Y qué podemos aprender de aquí? Nummer 1. Número 1. Je moet volwassen genoeg zijn om de stem van God te horen. Tienes que ser suficiente maduro para poder escuchar la voz de Dios. Je moet volwassen genoeg zijn om de stem van God te horen. Tienes que ser maduro suficiente para poder oír la voz de Dios. In Johannes hoofdstuk 10, dezelfde hoofdstuk we hebben net vanuit gelezen, maar in vers 27 en 28. En Juan 10 que acabamos de leer, pero el versículo 27 y 28. Het zegt, mijn schapen horen mijn stem en ik ken dezelfde en zij volgen mij. Mis ovejas oyen mi voz y yo las conozco y me siguen. En ik geef hun het eeuwige leven en zij zullen niet verloren gaan in de eeuwigheid en niemand zal dezelfde uit mijn handen rukken. Y yo les doy vida eterna y no perecerán jamás, ni nadie las arrebatará de mi mano. Jezus zei dat zijn schapen zijn stem horen. Dios dice que sus ovejas pueden oír su voz. Nou, hij zei niet dat zijn lammeren zijn stem horen. Él no dijo que Lammeren. los corderos pueden Ja. oír su voz. De kleine schapen, right? De lammeren. Oh, los corderitos, las pequeñas ovejas. Right? Een lam is geen schaap. Hij is een kleintje. Porque los corderitos todavía no son Amen. ovejas. Praise God. U moet volwassen genoeg zijn om de stem van God te kunnen horen. Por eso debes ser adulto suficiente para poder oír la voz de Dios. Als u de stem van de Heer niet hoort, kan dit een teken zijn dat u geestelijk niet volwassen genoeg bent om Si zijn tú- stem te horen. Si tú no puedes escuchar la voz de Dios, eso puede significar que tú todavía no eres maduro suficiente para oír su voz. Geestelijke volwassenheid komt door het woord van God. No que quiero. Geestelijke volwassenheid komt door het woord van God. Porque la madurez espiritual viene a través de la palabra En niet door hoeveel tijd u in de kerk hebt gezeten. y no por la cantidad de tiempo que tú has estado en la iglesia. U krijgt geen diploma alleen door aanwezig op school te zijn. Porque tú no recibes ningún diploma ¿No? solo por estar en la silla del colegio. U moet studeren. Tú también tienes que estudiar. Hebreeën hoofdstuk 5 en vers 14 zegt. Y Hebreos 5, Hebreeën hoofdstuk 5 vers 14. Hebreeën hoofdstuk 5 vers 14. Hebreos 5. Estoy sacando. Vers 14. Zie? Amen. Maar de vermachten is de vaste spijze die door de gewoonheid der zinnen geoefend hebben, tot onderscheiding bij des goeds en des kwaads. Praise God. Hebreos 5. That's okay. Good oefening for you. Amen. Praise God. 14, ja. 14. Hebreos 5:14. Pero el alimento sólido es para los que han alcanzado madurez, para los que por el uso tienen los sentidos ejercitados en el discernimiento del bien y el mal. Je kunt geen vaste voedsel, like a steak aan Sebastian geven. Porque tú todavía no le puedes dar esa comida fuerte y densa, sólida a Sebastián. Het is heel gevaarlijk voor Sebastian op deze leeftijd echt een groot stuk steak te eten. Porque en su edad, en la edad de Sebastián, es muy Praise God. peligroso comer un... Halleluja. Je moet volwassen zijn.
un grande trozo de carne. Amen. Je moet kunnen onderscheiden tussen good en kwaad. Tienes que ser maduro suficiente, tienes que poder diferenciar entre lo bueno y lo malo. En als je wil als je wil Gods stem horen, moet je volwassen zijn. Y si quieres escuchar la voz de Dios, tienes que ser maduro suficiente. Ik was aan het denken hoe kinderen zijn. Yo estaba pensando cómo son los niños En kinderen willen niet luisteren. y los niños no quieren escuchar. Als je moet iets tegen zeggen, Si tú les dices algo a ellos, moet je blijven zeggen, kijk mij aan, kijk mij aan. tú tienes que decirles, mírame, mírame a los ojos. En het is heel moeilijk om hun te krijgen dat hij gaat luisteren. Y aún así es muy difícil hacer que te escuchen. En het is hetzelfde met mensen dat zijn geestelijk niet volwassen. Y es lo mismo con las personas que no son maduras suficientes espiritualmente. God wil tot hun spreken, maar zij zijn niet geestelijk volwassen genoeg om te luisteren. Dios quiere hablarles, pero ellos todavía no son maduros suficiente. Nummer 2, wat wij kunnen wel van hier leren, is dat u moet God kennen om zijn stem te kennen. Lo segundo que podemos mirar aquí es que tú tienes que conocer a Dios para conocer su voz. U moet God kennen om zijn stem te kennen. Tú tienes que conocer a Dios para conocer su voz. Johannes 10, vers 14 zegt, Juan 10, el versículo 10 you might want to dice, keep your finger by 1. Amen. Praise God. You can sit there. dank u wel. Amen. Ik ben de goede herder en ik ken de mijne en worden van de mijne gekend. Juan 10, Ja, de evangelie van Johannes, hoofdstuk 10, ja, weer vers 14. Oké. ok. Die is En versículo dice, 14. yo soy el buen pastor y conozco mis ovejas y Amén. las mías me conocen. Nogmaals, dit is een teken van volwassenheid. Esto otra vez es una señal de madurez, Er is een verband tussen het kennen van het woord van God porque hay un lazo entre el conocimiento de la palabra de Dios en het kennen van de stem van de Heer. y el conocimiento de la palabra de la voz del Señor. God zal nooit iets tegen u zeggen Porque Dios nunca te dirá algo dat is in strijd met zijn geschreven woord. que combate con lo que está escrito en la palabra. De hoofdzakelijke manier waarop God tot ons spreekt. De hoofdzakelijke manier waarop God tot ons spreekt. La manera por la cual Dios nos habla Is uit zijn woord. es por medio de su palabra. Hoe verwacht u de stem van de Heer te horen? ¿Cómo esperas escuchar la voz de Dios Als u niet eens eerst uit zijn geschreven woord kan horen. si todavía tú no puedes ni escuchar su palabra? Zie, God heeft ons zijn geest gegeven om ter herinnering te brengen wat hij heeft al gezegd. Porque Dios ha puesto su espíritu en nosotros para llevarnos a recordar eso que ya hemos leído, Praise God. Que Wat él hij te ha heeft dicho. al gezegd. lo que Él ya ha dicho. Johannes 16 vers 13, wij kennen. Johannes hoofdstuk 16 vers 13. Maar wanneer dus die zal gekomen zijn, namelijk de geest der waarheid, hij zal in al de waarheid leiden, want hij zal van zichzelf niet spreken, maar zo wat hij zal gehoord hebben, dat is al dat is gezegd, right? Zo wat hij zal gehoord hebben, hij zal hij spreken en de toekomende dingen zal hij u verkondigen. Johannes hoofdstuk 16, ICCS. 13, toch? Versículo 13. Alleen 13. ok. Alleen versículo. Pero cuando venga el Espíritu de verdad, Él os guiará a toda verdad, porque no habrá por su propia cuenta, porque no hablará por su propia cuenta, sino que hablará todo lo que oyere, y os hará saber las cosas que habrán de venir. Praise God. Praise Gloria a God. Dios. Amen. There is a verband tussen het kennen van het woord van God Entonces hay un lazo entre conocer la palabra de Dios en het kennen van de stem van de Heer. y el conocimiento de la voz de Dios. Nummer 3. Je moet in staat zijn om het verschil te onderscheiden Número 3, tú tienes que estar en estado de... tussen wat de stem van de Heer is en wat het niet is. Tú tienes que estar en estado de poder reconocer en el conocimiento. Amen. Sí, tú tienes que estar en el estado de volwassenheid, toch? Zal ik het nog een keer zeggen? Ja. Oké, is no problem. Je moet in staat zijn om het verschil te onderscheiden Tú tienes que estar en el estado,
en el estado de saber separar entre lo bueno y lo malo, Just in what the stem from the hair is and what his need is. entre lo que es la voz de Dios y lo que no es la voz de Dios. Nou, wij verlezen in Johannes hoofdstuk 10 vers 5, maar een vreemde zal zijn geen zins volken, maar zal van hem vlieden. Over mensen zij de stem des vreemden niet kennen. Juan 10:5 dice, mas al extraño no seguirán, sino huirán de él, porque no conocen la voz de los extraños. Nou, hoe kunnen wij onderscheid maken tussen de twee? ¿Y cómo podemos hacer una separación entre estos dos? Tussen de stem van de Heer en een vreemde. Entre entre la voz del Señor y la de un desconocido. Well, de Bijbel zegt dat wij alle geesten moeten testen om te zien of zij van God zijn of niet. Geesten. Ja, de Bijbel zegt dat wij alle geesten moeten testen. Ok, la palabra de Dios dice que nosotros debemos chequear, debemos probar todos los espíritus Om te zien of zij van God zijn of niet. para ver si son de Dios o no. Wij lezen dit in 1 Johannes, niet de evangelie, 1 Johannes, Y eso lo vemos en Primera de Juan, hoofdstuk 4, capítulo 4, vers 1 tot en met 3. capítulo 4, del 1 al 3. Dus geliefden, geloof niet in iegelijke geest, maar beproef de geesten als zij uit God zijn, want vele valse profeten zijn uitgegaan in de wereld. Amados, no creáis a todo espíritu, sino probad los espíritus si son de Dios, porque muchos falsos profetas han salido por el mundo. Hieraan kent gij de geest van God. Alle geest die beleent dat Jezus Christus in het vlees gekomen is, die is uit God. En esto conoced el Espíritu de Dios. Todo espíritu que confiesa que Jesucristo ha venido en carne es Dios. En alle geest die niet beleent dat Jezus Christus in het vlees gekomen is, die is uit God niet. Maar dat is de geest van de antichrist, welke geest gij gehoord hebt, dat gekomen zal en is nu alreeds in de wereld. Y todo espíritu que no confiesa que Jesucristo ha venido en carne no es de Dios. Y este es el espíritu del anticristo, el cual vosotros habéis oído que viene y que ahora ya está en el mundo. De geest van de antichristus is al in de wereld. El espíritu del anticristo ya está en el mundo. Praise God. Gloria a Dios. Vanaf de tijd van dit was geschreven. Desde el momento en que esto fue escrito. Praise God. Hallelujah. Gloria a Dios. God zal nooit iets tegen u zeggen Dios nunca te dirá algo dat tegen een geschreven woord gaat. que va en contra de la palabra de Dios. Het zal altijd in overeenstemming met zijn geschreven woord. Lo que Él te diga siempre estará de acuerdo a la palabra de Dios. Oké, nou, hoe spreekt God tot ons? Bueno, ¿cómo habla Dios a nosotros? Ik geloof dat God op verschillende manieren gebruikt om met ons te communiceren. Yo creo que Dios utiliza muchas maneras para comunicarse con nosotros. Nou, hoeveel manieren hebben wij om met elkaar te communiceren? ¿Y cuántas maneras tenemos nosotros para comunicarnos entre nosotros? Wij hebben een mobiel telefoon. Tenemos el móvil, Wij kunnen een brief schrijven. podemos escribir una cartica, Wij kunnen face-to-face praten. podemos hablar cara a cara, Right? Wij kunnen iemand vragen om voor ons te spreken. Wil je even? naar- podemos preguntarle a alguien, oh, ¿puedes ir a hablar conmigo, por Right. mí, por favor? Praise God. And then is there the internet. Y bueno, luego ya está el internet, All right? Facebook, Facebook, Twitter, Twitter, Skype, Skype, SMS, SMS, e-mail. los mensajes, en el de email, lijst gaat door. y la Okay? lista sigue y sigue. Wij kunnen op zoveel verschillende manieren met elkaar communiceren. Nosotros tenemos tantas maneras en las cuales nos podemos comunicar los unos con los otros. Dus waarom zou u denken dat God maar één manier heeft om met u te communiceren? Entonces, ¿por qué pensarías tú que Dios solo tiene una manera de comunicarse contigo? Sommige mensen verwachten dat God alleen op één bepaalde manier tot hen spreekt. Muchas personas esperan que Dios solo de una manera les hable a ellos. En ik vind dat heel gevaarlijk, Y yo lo encuentro muy peligroso, omdat dan misschien zal je missen wat
God zal tegen je spreken. Porque de pronto te puedes perder lo que Dios te intenta decir de otra manera. Oké, laat ons proberen deze vraag te beantwoorden. Bueno, tratemos de responder esta Hoe pregunta. spreekt God tot ons? ¿Cómo nos habla Dios? Nou, ik geloof de eerste manier waar wij leren Gods stem te horen. Yo creo que De eerste manier waarop wij leren Gods stem te horen. yo creo que la primera manera por la cual nosotros aprendemos a escuchar la voz de Dios Is door het gepredikt woord van God. es por la palabra que es predicada. Wij leren te horen Gods stem tot ons spreken. Wij leren Aprendemos te horen Gods stem tot ons spreken. Aprendemos a escuchar la voz de Dios hablándonos a nosotros Wanneer het woord van God wordt gepredikt. cuando es palabra predicada a nosotros. Dat is de eerste manier waar wij leren om het woord van God te horen. Esta es la primera manera que nosotros, de la primera manera en la cual nosotros aprendemos que Dios nos habla. 1 Corinthians hoofdstuk 1 vers 21 zegt. Primera de 1 Corintios Corinthians 1, 1 vers 21. 1:21 dice: Want nademaal in de wijsheid Gods, de wereld God niet heeft gekend door de wijsheid, zo heeft hij God behaagd door de dwaasheid der prediking zalig te maken die geloven. 1 Corintios, Wil je 2 batterijen voor mij pakken? Ja. Corintios 1:21 dice: Pues ya que en la sabiduría de Dios el mundo no conoció a Dios mediante la sabiduría, agradó a Dios salvar a los creyentes por la locura de la predicación. Amén. Gloria a Dios. Dios es bueno. Hallelujah, praise God. Het woord van God komt in ons hart en het spreekt persoonlijk tot ons. La palabra de Dios viene a nuestro corazón y habla personalmente con nosotros. Het moet persoonlijk tot ons spreken. Debe hablar personalmente a nosotros. Dit is wanneer wij beginnen te leren zijn stem te horen. Y eso es cuando nosotros aprendemos a escuchar la palabra de Dios, la voz. Hoe meer u onder het woord van God komt, Cuanto más tú entras en la palabra de Dios, hoe meer u de stem van God kunt herkennen. cuanto más puedes reconocer la voz de Dios. That's good. Daarom is het zo belangrijk onder het gehoor van het woord van God te komen. Por eso es tan importante escuchar la palabra de Dios. Praise God. Wij horen het woord van God. Porque oímos la palabra de Dios En het raakt ons aan omdat God is bezig tot ons te spreken. y entonces eso nos toca. ¿Por qué? Porque Dios está hablándonos. En dat is de eerste manier dat wij leren om Gods stem te horen. Y esa es la primera manera que nosotros aprendemos en escuchar la voz de Dios. Nou, ik geloof de volgende manier waar God tot ons spreekt is door zijn schepping. Yo creo que la segunda manera por la cual Él nos habla es la creación. Ja. Jezus gebruikte in zijn prediking vaak zijn schepping als voorbeeld. Dios lo cuenta. Dios utiliza en la Biblia frecuentemente como ejemplo su creación. Amen, praise God. Amen. En omdat hij gebruikt het vaak, ik denk dat hij zal ook op dezelfde manier tot ons spreken. Y como Él la utiliza con frecuencia, yo creo que también la utilizará para hablarnos a nosotros. Ik geloof dat God gebruikt nog steeds de natuur om tot ons te spreken. Y yo creo que Dios utiliza todavía la naturaleza para hablar a nosotros. Een voorbeeld hiervan was toen Jezus sprak tot Petrus, toen de haan kraaide. Un ejemplo de esto es cuando Die haan, cuando Pablo habló, Pedro, cuando Jesús le habló a Pedro referente al gallo. Amen. Kijk met mij naar Matthäus hoofdstuk 26. Vamos a mirar en Mateo 26. Matthäus hoofdstuk 26 vers 74 en 75. Mateo 26. Ja. Ja, 26. 74 en 75. 74, 75. Het says, toen begon hij zich te vloeken en te zweren en ken de mens niet.
Entonces dijo, entonces él comenzó a maldecir y a jurar, no conozco al hombre. En terstond kraaide de haan en Petrus werd indachtig het woord van Jezus die tot hem gezegd had. En de haan kraaien zal hebben, zult gij mij 3 maal verloochenen. En naar buiten gaande wendde hij bitterlijk. Y enseguida cantó el gallo, 75. Entonces Pedro se acordó de las palabras de Jesús que le había dicho, antes que cante el gallo, me negarás 3 veces. Y saliendo fuera, lloró Hij amargadamente. herinnert zich de woorden van Jezus. Él se acordaba de las palabras que le había dicho Jesús. God sprak tot hem door hem te laten herinneren wat al gezegd had. Dios habló a él mediante recordándole por medio de recordarle lo que él ya había dicho. Ik wil dat heel goed nadrukken. Quiero Ja. enfatizar esto muy bien. God sprak tot hem Dios door ha- hem te laten herinneren Dios le habló por medio de dejarle recordar wat al gezegd was. lo que ya había sido dicho. Zie, de hoofdzakelijke manier waarop God tot ons spreekt Así que la manera más grande por la cual Dios nos habla is door de woorden die hij al heeft gesproken. es por las palabras que Él ya ha dicho. Zie, vaak when God, begrijp je dat? Vaak when God spreekt tot ons, ¿Puedes entender eso? La mayoría de las veces cuando Dios habla a hij nosotros, spreekt uit zijn woord. Él habla de su palabra. De Heilige Geest in ons herinnert ons wat de woord van God zegt. El Espíritu de Dios nos recuerda lo que dice la palabra de Dios. En dat is God aan het spreken tot ons. Y eso es Dios que nos habla. Ik hoop dat je begrijpt wat ik bedoel. Yo espero que tú puedas entender lo que yo te digo. Omdat soms mensen hebben een heel verkeerd idee hoe God spreekt. Porque a veces alguna gente tiene una de manera muy equivocada de cómo Dios te habla. Waarom zou God iets zeggen dat hij heeft al gezegd? Porque Dios te diría algo que ya ha dicho. Hij brengt tot je herinnering wat hij heeft al gezegd. Él te recuerda lo que ya ha dicho. Net als een ouder, weet je, als wij praten met onze kinderen. Huh? Es Ja. como un padre cuando nosotros hablamos con nuestros Wat heb ik- niños. wat heb ik ¿Qué has dicho? wat heb ik gezegd? ¿Qué has dicho? Ja, en je moet herinneren wat ¿Qué he dicho? je ouders heeft gezegd. Praise God. Y entonces han de recordar lo que tú has dicho. Amen. Dit is hoe de Heilige Geest werkt. Así es como trabaja el Espíritu Santo. De Heilige Geest brengt tot onze herinnering de woorden van Jezus. El Espíritu Santo nos recuerda la palabra de Dios. En dit is God aan het spreken tot ons. Y eso es cuando Dios nos está hablando. Begrijp je dat? Amén. Eso es Dios que nos Zo, habla. als God laat je herinneren zijn woord, Entonces, si Dios te permite recordar su dan palabra, God is aan het spreken tot u. entonces Dios te está hablando. Ja, mensen zeggen, well, God spreekt nooit tot mij. Porque ustedes pueden pensar, Dios nunca me habla. Maar als God heeft je laten herinneren zijn woord, Pero si Dios te ha dejado recordar su palabra, dan God is aan het spreken tot entonces u. Dios está hablando Praise contigo. God. Amen. Praise God. Amén, gloria You know, a hij Dios. sprak met Mozes uit de brandende struik. Él hablaba con Moses uit, por medio de la zarza ardiente. Ja, de brandende struik. En this is found in Exodus hoofdstuk 3. De la zarza ardiente. Esto lo encontramos en Éxodos 3. God heeft Mozes' aandacht gekregen door een struik te laten branden. Sorry. Dat is oké. God heeft Mozes aandacht gekregen Dios llamó la atención de Moisés door een struik te laten branden. por medio de dejar quemar la zarza. Die niet verteerde. Weet je wat dat betekent? Hoe zit het brandt, maar Ya, por la zarza que se encendió pero no se consumía. zie, dit zorgde ervoor dat Mozes dichterbij kwam. Esto era para que Moisés estuviera más cerca de él. Nou, dit is belangrijk, oké? Esto es importante. Luister, Exodus 3 vers 1 tot en met 3. Éxodos 3, 1 al 3 dice: En Mozes hoedde de kudde van Jethro, zijn schoonvader, de priester in Midian. En hij leidde de kudde achter de woestijn. En hij kwam aan de berg Goz aan Horeb. apacentando Moisés las ovejas
de Jetro, su suegro, sacerdote de Madián, llevó las ovejas a través del desierto y llegó hasta Horeb, monte de Dios. En de engel des Heeren verscheen hem in een vuurvlam uit de midden van een brandbos. En hij zag en hij ziet, het brandbos brandde in het vuur en het brandbos wordt niet verteerd. Y se le apareció el ángel de Jehová en una llama de fuego en medio de una zarza. Y él miró y vio que la zarza ardía en fuego y la zarza no se consumía. En Mozes zeide, ik zal mij nu daarheen wenden en bezien dat grote gezicht, waarom het brandbos niet verbrandt. Entonces Moisés dijo, iré yo ahora y veré esta grande visión, ¿por qué causa la zarza no se quema? Nou, de meest logische vraag dat ik het wel stellen, La pregunta más lógica que yo podría hacer is waarom sprak God niet gewoon tot Mozes waar hij was? es porque Dios no habló a Moisés simplemente donde él estaba, I mean, God is overall. porque Dios está en todas partes. It's niet dat God was alleen daar. Esto no es que Dios solamente Right. estaba ahí, Hij is overal. Él es en todas partes. Zou het niet makkelijker zijn tot Mozes te spreken waar hij was? Hubiera sido mucho más fácil hablar a Moisés donde él estaba. Waarom moet Mozes naar die brandende streek gaan? ¿Por qué tenía que ir Moisés al monte de Dios, toch? Huh? A la zarza ardiente? Omdat God alleen spreekt tot diegenen die een verlangen hebben om hem te begrijpen. Porque Dios solo habla a esas personas que tienen el deseo de escuchar, de entenderlo. God alleen spreekt tot diegenen die een verlangen hebben om hem te begrijpen. Dios solo habla a esas personas que tienen el deseo de el anhelo de entenderlo. I hope dat je begreep wat ik probeer over te brengen hier. Mozes wil begrijpen waarom de strijk brandde, maar niet verteerde. Moisés, espero que tú puedas entender lo que yo te quiero decir. Moisés quería saber por qué esa zarza ardía, pero no se consumía. Iets geestelijk was aan het gebeuren. Algo espiritual Right. estaba sucediendo. Right? ¿Verdad? De strijk brandde, maar het niet verteerde. La zarza ardía, pero no se consumía. Zijn verlangen om geestelijk dingen te begrijpen Su anhelo de entender esas cosas espirituales bracht hem tot een plaats waar hij de stem van God kon horen. lo trajo a un lugar donde él podía entender, donde él podía escuchar la voz de Dios. En het blijft ook hetzelfde vandaag. Y así sigue siendo hoy. Wanneer u verlangt om geestelijk dingen te begrijpen, Cuando tú anhelas entender las cosas espirituales, zal God tot u spreken. Dios te hablará. Als je hebt dat verlangen om de woord van God te begrijpen, Si tú tienes ese anhelo de entender la palabra de Dios, geestelijk dingen te begrijpen, cosas espirituales entender, dan God zal tot u spreken. Dios te hablará. Praise God. Gloria a Praise Dios, God. amén. Nou, wij hebben de vraag beantwoord hoe God tot ons spreekt. Bueno, ahora tenemos la pregunta, ¿por qué Dios habla a nosotros? Maar laten we ook naar de vraag kijken, wanneer spreekt God tot ons? Pero vamos a mirar también a la pregunta, ¿cuándo habla Dios a Wij nosotros? hebben een idee hoe hij spreekt tot ons. Ya tenemos una idea de cómo Él nos habla, Wanneer? pero ¿cuándo? Wanneer spreekt God tot ons? ¿Cuándo? You know, heel veel mensen willen weten, wanneer spreekt God tot ons? Mucha gente Wanneer? quiere saber cuándo habla Dios a nosotros. Spreekt hij s'nachts? ¿Nos habla de noche Spreekt hij 's morgens? o de mañana? Wanneer is de beste tijd om de stem van de Heer te horen? ¿Cuándo es el mejor Right? tiempo para escuchar la palabra, la voz de Dios? heb je ooit over dat nagedacht? ¿Alguna vez has pensado en eso? Ik heb mensen gezegd, nee, je moet God zoeken in de morgen. No, yo he escuchado mucha gente que dice, no, tú tienes que buscar a Dios en la mañana, Je kan God niet vinden s'avonds. porque tú no lo puedes encontrar en la noche. Maar er zijn sommige mensen die echt waar alleen Hay, in de morgen. hay realmente gente que piensa esto. Maar weet je, you know, wanneer is de beste tijd om God te zoeken? Pero ¿sabes cuándo es el mejor momento para buscar a Dios? Ik geloof wij moeten alle tijd gevoelig zijn voor de stem van de Heer. Yo creo que nosotros todo el tiempo debemos ser sensibles You know, a la voz de Dios.
Weet je, de Bijbel zegt dat God in de nacht tot Samuel sprak. Sabes, en la Biblia dice que Dios habló a Samuel, Samuel. God sprak tot hem. Samuel estaba durmiendo y Dios le habló. In 1 Samuel hoofdstuk 3, Primera de Samuel 3, 1 Samuel 3, Primera de Samuel 3, vers 3 en 4. del 3 al 4. Ik voel me echt erg dat ik deze versen niet klaar voor je heb. Amen. I'll read the whole thing, dan geef je een beetje tijd om het te zoeken. En Samuel zegt, ook nedergelegd had, de lampen Gods uitgedaan wordt en de tempel des Heeren waar die ark God was, dat de Heer Samuel riep en hij zei, zie, hier ben ik. Primera de Samuel 3, del 3 al 4 dice, Samuel estaba durmiendo en el templo de Jehová, donde estaba el arca de Dios. Y antes que la lámpara de Dios fuese apagada, Zo God spreekt alleen in de nacht? así que entonces Dios habla solamente en la noche. Nee, maar God kan ook in de ochtend spreken. No, Dios también puede hablar en la mañana. De Bijbel vertelt mij dat God tot Adam kwam in de morgen. Porque la Biblia me dice que Dios vino a Aarón en la mañana. In Genesis hoofdstuk 3 vers 8. En Génesis. Je krijgt, Génesis wat? Genesis hoofdstuk 3. Ja, ik bedoel, je bent bezig je Bijbel goed te gebruiken vanavond. Genesis hoofdstuk 3 vers 8. En zij hoorden de stem van de Heer wandelen in de hoofd aan de wind der dags. Dus, dat is enkel aan de morgen, wanneer het heel aan het schermen, zeg maar. Ja. Right? Toen verborg zich Adam en zijn vrouw voor de aangezicht van de Heer God in het midden van de geboomte des hoofds. Esto sucedía entonces al caer en el alba, o sea, por la mañana. Y dice, 3:8, toch? Ja, 3:8. Dice, y oyeron la voz de Jehová, Dios, que se paseaba en el huerto, en el aire de día. Y el hombre y su mujer se escondieron de la presencia de Jehová Dios entre los árboles del huerto. Allebei heeft God gehoord. Right? Todos hemos escuchado a Dios. Allebei. Los dos escucharon a Dios, Right? ¿no? Right? Los dos, ¿no? Allebei heeft God gehoord. Los dos oyeron a Dios. Interessant. Interesante, ¿no? Waarom is het interessant? ¿Por qué es interesante? Omdat hij het allebei gezondigd. Porque los dos pecaron. Ja, dankjewel. Ik ben blij dat hij even laten denken. Huh? Hij had wel gezondigd, maar toch had hij wel God gehoord. Porque ellos pecaron, pero igual oían la voz de Dios. God kan tegen u spreken ook als u heeft gezondigd. Porque Dios te puede hablar a ti aún así cuando tú has pecado. Adam en Eva hebben de stem van de Heer gehoord nadat zij hebben gezondigd. Adán y Eva oyeron la palabra del Señor aún cuando pecaron. God's stem roept ons om te bekeren, praise God. Y la voz de Dios nos llama para que nos arrepintamos. Praise God. Gloria a Ik ben Dios. blij dat God roept ons nog. Amén. Halleluja. Yo estoy contento que Dios me habla, me llama. Halleluja. Als ik nog zondig, dat God zal tot mij spreken. Si yo peco y encima Dios me habla, Ik gooit me niet weg. Halleluja. no me eches fuera. God kan met u spreken wanneer u opstaat. Dios también te puede hablar cuando tú te despiertas En hij kan tegen u spreken in de midden van de nacht. y en medio de la noche. Praise God. Gloria a Dios. Ik moet een klein getuige geven. Ik dacht dat God altijd sprak tot mij om 3 uur in de nacht. Yo tengo que dar un Iemand pequeño anders? testimonio. Heb Yo jij het antes, gehad? Huh? Ja, 3 uur. Als ik word yo antes pensaba siempre ik que word- Dios me hablaba a las 3 de la mañana. Als ik word 3 uur wakker gemaakt, ik denk, oh, misschien is dit God. Y cuando te levantabas a las 3 de la mañana, oh Dios mío, Maar Dios dit me is va a niet hablar. altijd zo. Pero Praise no es God. siempre así. Soms is het dan vanwege wat ik heb gegeten. Praise A, ve- God. a veces es simplemente por lo que yo he comido. Maar ik ben gevoelig. En dan was ik ga even kijken. Dan zie je als God is bezig tot mij te spreken. Pero yo soy sensible. Entonces él estaba pensando, bueno, déjame ver si Dios me va a Praise hablar a mí. God. Hallelujah. En God heeft ook tegen mij in de morgen gesproken. Pero Dios también me habló a mí en la mañana. Praise God. Amen. Hij kan ook in visioenen en dromen tot ons spreken. Él también nos puede hablar en visiones y en sueños.
Hij sprak tot Johannes in dromen. En Juan, él contaba un... Nee, je hoeft niet te gaan. oh, Hij sprak... Oké. Hij sprak tot Johannes in dromen. él le hablaba a Juan en sueños. En hij schreef over het in het boek Openbaring. Y esto lo escribió el libro de Apocalipsis. See, God kan in dromen tot ons spreken. Así que Dios puede hablar por medio de sueños a nosotros. Maar wij moeten voorzichtig zijn hoe wij het interpreteren. Pero debemos ser muy cuidadosos en cómo los interpretamos. Amén. That's where it gaat vaak fout. Praise Eso es God. lo que a menudo se desvía, Het is se best falla. als wanneer je vertelt je de droom, zeg het, ik heb een droom. Cuando tú hayas tenido ese sueño, tú di, he tenido el sueño. Praise ¿Sí? God. Te veel mensen vertellen hun droom als een feit. Porque muchas personas cuentan su sueño como un hecho. Snap je de verschil? ¿Entienden la diferencia? Echt waar, they praat net als een droom is echt een feit. Porque hablan como si un sueño es un hecho, algo Maar het is real. geen feit, het is een droom. Praise Pero God. no es ningún hecho, es Amen. un sueño. Zie, het maakt niet uit hoe of wanneer God spreekt. Así que no importa, Het maakt niet uit hoe of wanneer God spreekt. así que no importa cómo o cuándo Dios habla. Het zal altijd in overeenstemming met zijn geschreven woord. Porque siempre será de acuerdo con la palabra de Dios. Praise God. Ik moet opschieten. Tengo que Zijn darme er tijden prisa. dat God niet met u zal spreken? Hay momentos en que Dios no hablará contigo. Nou, er zijn tijden dat God niet tot ons kan spreken. Hay momentos en los cuales Dios no puede hablar a En nosotros. ik geef je een voorbeeld. God Y te puedo dar un ejemplo. kan bijvoorbeeld niet met Elia in de grot spreken. Dios no pudo hablar a Elías en la cueva. Ik moest echt over dat nadenken. Waarom heeft God niet tot Elia gesproken wanneer hij was in de grot? Porque no habló, porque Dios no le habló a Elías cuando estaba dentro de la cueva. Ik bedoel, God kan overal spreken, right? Porque Dios puede hablar en todo lugar. Maar hij probeert Elia uit de grot te halen. Porque él quería que Elías saliera de la cueva. En ik geloof dat de grot heeft zijn angst versterkt. Y yo creo que, Het heeft zijn angst versterkt. y yo creo que como él estaba en la cueva, le dio más miedo. See, Elia was in the grot omdat hij was bang. Entonces Elías estaba en la cueva porque tenía miedo. Ik ga hier mezelf verbergen. Entonces me voy a esconder aquí. En omdat hij daar was, Y como él estaba ahí, dat alleen heeft zijn angst gevoed, zeg maar. entonces él solamente alimentaba su miedo. Ik ben bang, zo ik blijf hier. Ah, tengo miedo, entonces me quedo aquí. Maar God wil niet tot hem spreken in dat bangheid, weet je, in dat, snap je, in zijn angst. Pero Dios no le quería hablar en el lugar donde él se sentía miedoso, Sí. en el lugar de miedo. Onze angst kan ertoe leiden dat wij een plaats van bescherming zoeken. Porque nuestro miedo puede ocasionar que nosotros vayamos a buscar un lugar de refugio. Ik ben bang, Tengo miedo, ik weet niet wat morgen gaat brengen. no sé lo que va a venir mañana, En dan ik zoek een plaats van bescherming. entonces voy a buscar un lugar donde refugiarme. Maar die plaats van bescherming is meestal een plaats van isolatie. Pero el lugar de refugio es normalmente un lugar insolado. Je isoleert jezelf van iedereen. Tú te insolas de todo el mundo. Wanneer wij niet gekwetst willen worden, isoleren wij onszelf. Cuando nosotros no queremos ser lastimados, entonces nos aislamos. Wij zetten muren op ons heen Ponemos un muro alrededor om nuestro onszelf te verdedigen. para protegernos a nosotros Wij mismos. laten niemand binnen. Y no dejamos pasar a nadie. Zie, God heeft u nodig om uit die plaats te komen, Dios necesita que tú salgas de ese lugar zodat hij kan Gloria met a u Dios. praten. para que pueda hablar contigo. God zal misschien iets wonderlijks in je leven doen. Dios Okay. va a hacer algo milagroso en tu vida. All right?
Maar hij doet het om uw aandacht te trekken. Pero Dios hace eso para llamar tu atención. See, God stuurde een sterke wind Entonces Dios mandó un fuerte viento en een aardbeving y un terremoto en een vuur om Elia uit de grot te krijgen. y un fuego para poder sacar a Elías de la cueva. Maar luister, here's what de openbaring voor mij was. Aquí es cuando viene la revelación para mí. Geen van die wonderlijke dingen waren antwoord op zijn probleem. Pero ninguna de esas cosas milagrosas era la respuesta a su problema. De wind gaat hem niet helpen om over zijn angst te komen. El viento no lo ayudó para salir de ese Het miedo was que él niet de tenía. aardbeving. Angustia. Ja. El viento no hizo que él saliera de esa angustia que tenía. Het was niet de aardbeving. No fue el terremoto En het tampoco. was niet de vuur. Y no fue el fuego Dat tampoco. was niet de antwoord op zijn probleem. Porque esa no era la respuesta a su problema. De antwoord voor zijn probleem kwam in de stem. De antwoord La voor zijn probleem respuesta, kwam in de stem van de Heer. la respuesta de su problema vino en la palabra, en la voz del En Señor. God heeft tot hem gesproken en gezegd wat hij moest doen. Y Dios habló a él y le dijo lo que tenía que hacer. Te vaak mensen zoeken voor de antwoord in de wonderbaarlijk dat gebeurt rondom heen. Porque a veces mucha gente busca la respuesta de sus problemas en los milagros que ocurren a nuestro alrededor. De Heilige Geest valt Oh, el Espíritu en Santo mensen beginnen cae te springen. y empezamos a En ik denk, saltar. misschien God probeert iets tegen mij te zeggen. Oh, de pronto Dios intenta decirme algo. Nee. No. Net als ik zei zondag, wanneer de wonderbaarlijk gebeurt, hij probeert tot je te praten. Como yo dije el domingo, cuando algo milagroso pasa, Él En je moet intenta luisteren naar hablar para zijn ti. stem. Praise God. Y tú tienes que poder escuchar su voz. Praise God. Hallelujah. Nou, ik hoop ik heb niemand in de war gebracht. Yo espero que no haya traído nadie Praise God. Amen. en la confusión. Net als zei, te vaak kijken wij voor een antwoord. Muchas veces nosotros miramos a una Kijken voor respuesta, antwoord. miramos a una respuesta, miramos a una Right? respuesta. In plaats van naar zijn antwoord te luisteren. En lugar de escuchar a la respuesta. Ik heb zo vaak mensen gehoord zeggen, ik kijk voor een antwoord, ik kijk voor een antwoord, ik kijk. Yo he escuchado tantas veces decir a gente, yo miro la respuesta, yo miro la respuesta, yo. Begrijp je? They zijn aan het zoeken, they will iets zien. ¿Entienden lo que digo? Ellos están buscando, ellos quieren ver algo. Maar het is vaak God aan het spreken dat they moeten luisteren. They moeten aan het zoeken voor Gods woord, voor hem te spreken. Pero lo que tienen que buscar es la voz de Dios que habla a ellos. Nou, hier is wat ik vind interessant. Nou, laat ons vergelijken dit met Jona. Lo que yo encuentro aquí interesante, vamos a comparar Right. esto con Jonás. Nou, let's vergelijken dit met Jona. Con Jonás. Jona was in the buik. Je hoeft niet neer te gaan, gelukkig. Okay. Jona was in de buik van een grote vis. Jonás estaba en la panza del pez grande, Maar gigante. God sprak tot hem terwijl hij in de buik van de grote vis was. Pero Dios habló a él mientras él estaba en la panza del gran pez. Wat is de verschil? ¿Cuál es la diferencia? Hij roept Elia uit de grot Él le dijo a Elías que saliera de la cueva voordat hij sprak tot hem. antes de hablarle a él. Maar terwijl Jona was in de buik van de vis, Pero mientras que Jonás estaba en la panza de un gran pez, God sprak tot hem. ahí le habló. Hij zegt, nou, wacht even God. Entonces decimos, Dit espera lijkt un me niet momento eerlijk, Dios. Esto no weet me je? parece muy Maar sincero, er is een reden honesto. daarvoor. Pero ahí hay una razón. Praise God. Hij sprak met Jona omdat de grote vis een situatie die God zelf had geschapen. Él habló a Jonás ahí, ¿por qué? Porque esa situación la provocó Dios. Ja, God had de vis geschapen om Jona op te slikken. Porque Dios That's what the Bible creó Right. el pez grande para que se comiera a Jonás. So the reden Jona was in the buik, Entonces la razón de que Jonás estaba en la panza del gran pez als ik het wel zo zeg, het was vanwege God. era por Dios.
In other words, God heeft de situatie gecreëerd Entonces Dios creó esa situación, dat Jonas zou in de buik zijn. que Jonás estaría en la panza. Amen. Praise God. Amen. De grote vis was iets dat God had geschapen. El pez gigante fue algo que Dios creó. Zie je, er zijn situaties die ontstaan door onze eigen fouten. Entonces hay situaciones que suceden por nuestras propias faltas, Elia was in de groot vanwege zichzelf. porque Elías Right. estaba en la cueva por él mismo. En Jonah was in de vis vanwege God. Pero Jonás estaba en la panza por Dios. Amen. Amén. Er is een Vientre. verschil. Je moet wel dat verschil weten. Tú tienes que reconocer la diferencia, Soms kan je jezelf in een situatie vinden porque a veces te puedes encontrar en una situación waar God probeert je eruit te roepen, donde Dios trata de llamarte omdat u heeft jezelf daarin geplaatst. porque tú mismo te has puesto ahí. En er zijn andere situaties Y hay otras situaciones waar God heeft u daarin geplaatst. donde Dios te ha puesto ahí En hij gaat in dat situatie tot u spreken. y Él te hablará en esa situación a ti. Wow, praise God. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Zie, als God spreekt, als God tegen u spreekt, terwijl u in de situatie bent, Así que si Dios te habla mientras tú estás en esa situación, dan is het waarschijnlijk iets dat hij heeft gemaakt om uw aandacht te krijgen. entonces será seguramente algo que Él creó para que tú estés en esa situación. Jonah kan nergens heen. Jonah kan Jonás nergens no heen. podía ir a ningún otro lugar. Ja, kan hij dan snappen van de buik van de vis? Jonás no podía salir del vientre del pez En wat gigante. was Jonas' probleem? ¿Y cuál era el problema de Jonás? Hij was bezig van God weg te rennen. Él trataba de correr, de huir del Señor, So God escapar. kan u ergens plaatsen waar u nergens heen kan gaan. Entonces Dios te puede poner en un lugar donde tú ya no puedes ir a ningún otro lugar. U moet naar hem luisteren. Tú tienes que escucharle a Él. Praise God, hallelujah, amen. Praise God, we zijn almost klaar. Praise God. Because Casi estamos acabados. ik wil je laten weten, God wil met u praten. Quiero dejarte saber que Dios quiere hablar U hoeft contigo. geen prediker te zijn om de stem van de Heer te horen. Porque tú no tienes que ser ningún predicante para poder oír la palabra de Dios. Als God met een ongeredde koning kan spreken, La voz de Dios. een ongeredde koning. Ya. Si Dios puede hablar con un rey incircunciso, injusto, Ja, oké. Dan kan hij tot u spreken. entonces te puede hablar a ti. In Genesis hoofdstuk 20, nou je moet wel, dit is het laatste vers. Waar is Génesis? Genesis hoofdstuk 20 vers 3. Genesis hoofdstuk 20 vers 3. Genesis hoofdstuk 20 Genesis 20. versículo 3. 20 versículo 3. Génesis 23. Maar God kwam bij Abimelech in een droom bij nacht. Zei tot hem, gij zijt slechts een doodman voor de vrouw die gij hebt genomen, want zij is de vrouw van een man. Pero Dios vino a Abimelech en sueños de noche y le dijo, he aquí, muerto eres a causa de la mujer que has tomado, la cual es casada con marido. Praise God. Amen. Ik geloof dat God kan tot ons spreken. Yo creo que Dios puede hablar a nosotros. De grootste probleem die wij hebben El problema más grande que nosotros tenemos om de stem van de Heer te horen, para oír la palabra, la voz del Señor, is dat wij vaak al we hebben een idee al es que nosotros tenemos ya una idea hoe God clara. met ons wil spreken. Es que nosotros ya hemos establecido una idea de cómo Dios nos va a Wij hablar. hebben besloten dat God spreekt zo. Y hemos decidido que Dios me habla así y ya. En als hij op een andere manier spreekt,
Y si Él me habla de otra manera, Dat kan niet. eso no. En No se puede. ik geloof dat is ons grootste probleem. Yo creo que ese es nuestro más grande problema. Wij zoeken vaak naar de stem van de Heer op de verkeerde plaats. Nosotros buscamos la voz de Dios en el lugar equivocado. En wij moeten klaar zijn om de stem van de Heer te horen in elke situatie. Y debemos estar listos para escuchar la voz de Dios en cualquier situación. Wij moeten leren gevoelig te zijn wanneer Hij spreekt. Amén. Debemos aprender a ser sensibles cuando Él nos habla. Ik ben helemaal vergeten om mijn beker mee te nemen. Ik had een klein beker. He olvidado traer mi beker. Yo tenía un klein beker. Ja. En dit beker is heel bijzonder. He olvidado traer mi vaso. Era uno chiquitico. Het beker is heel bijzonder. Porque, y el vaso es es algo especial. Oh. Is echt als deze. De beker leek op dit. Zo is mijn beker. Mi vasito se parece a esto. Oké, en ik was van plan om het mee te nemen vanavond. Beker? No, un vaso. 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 Beker, un vaso. Ja, vaso. Un vaso. Un vaso voor ja, vaso. Es una tacita de esas donde se vaso, pone baby la coffee. leche del café. Pozuelo. Oké, grote vaso. Grote. Okay, ja. Ja. All right. Well, anyway, it's gemaakt om koffie te drinken. Sea como sea, está hecho para Ja. beber cafecito. It's zo gemaakt zodat de koffie komt niet eruit wanneer je bent aan het rijden. Así que está hecho para que cuando tú vayas conduciendo el café no se salga. Nou, ik heb deze koffiebeker, laat me noemen, ik heb deze koffiebeker meegenomen vanuit Amerika. Y yo he traído esta tacita, este recipiente donde se pone el café Ja. desde América. Maar in ieder geval, het was gebroken onderweg. Sea como sea, se me rompió en el camino. En ik vond het heel triest, dus ik vond het heel mooi. Y ya yo lo encontré muy lamentoso porque pues me gustaba mucho. En ik dacht, ik zal nooit een ander beker zoals dit in Nederland vinden. Y yo pensé, yo nunca voy a encontrar uno de estos aquí en Holanda. Echt waar, ik dacht, ik zal nooit vinden. En serio, yo pensé que nunca lo iba a encontrar. En Georgette en ik, toen wij hier in Nederland kwamen, Y cuando la hermana Georgette y yo vinimos aquí a Holanda, het was heel moeilijk voor ons. fue muy difícil para Wij nosotros. moesten, maar net als iedereen, wij hadden geen appartement, wij hadden Así geen como huis. todo el mundo, no teníamos apartamento. En wij hebben ingewoond bij anderen. Y vivimos en casa de otras personas. En op een gegeven moment, op een gegeven moment, wij kregen een appartement. Y en determinado momento recibimos un En wij gingen departamento naar die appartement om het te kijken. y fuimos a la casa a mirarla. En de man van wie het appartement, van die appartement wij zou overnemen. Y el señor del cual nosotros recibiríamos esa casa, ese Je weet hoe dat apartamento. werkt hier in Nederland. En je kunt wel ook alles overnemen, wat blijft in the apartment, right? Tú sabes cómo funciona aquí en Holanda, que tú cuando tomas la casa también puedes tomarla con todo lo que está ahí. En een van de dingen dat hij aan ons gaf, Y una de las cosas que él nos dio a nosotros was a beker that was precies what ik had, was wel gebroken. era un vasito que era igual que como el que a mí se me había Ik roto. beloof je, ik ga het meenemen. Yo le he prometido Maar lo voy a traer. ik heb dat Oh. beker nu al over 30 jaar. Yo ya tengo ese pocillo hace Ja. Wij zijn hier gekomen in 87. 13 jaar. Ja. 30. Ja, wij 30? zijn hier, 30, het was around 88 dat ik heb de apartment gekregen. Que vinieron en el 87. Ja. En in 1988 heb ik de apartment El 88 gekregen. En recibieron vanaf die el- tijd heb ik wel dat beker bewaard. 1988 recibieron ese vasito. Ik gebruik het niet meer. Ik gebruik het niet meer. Ya no lo usa. Omdat het heeft wel een bepaalde waarde voor mij. Porque tiene un cierto valor para él. Omdat uit dat beker God heeft tegen mij gezegd, Porque por medio de ese vasito Dios me dijo, zie, ik ga voor je zorgen. yo voy a cuidar de ti. Zie, God kan wel spreken uit de kleinste dingen. Dios nos puede hablar por las cosas más chiquiticas. Weet je? Als je just gewoon je oren openmaakt, Si tú solamente abres tus oídos, kan God tot u spreken. Dios puede hablarte a ti.
Praise God, praise God. En Amen. God wil met u spreken. Y Dios quiere hablar contigo. Hij wil met u communiceren. Dios quiere comunicarse contigo. Praise God. Maar wij moeten onze oren openmaken voor zijn stem. Pero debemos abrir nuestros oídos Amen. para Laat su ons voz. opstaan. Vamos a Praise God. levantarnos. Halleluja. Wil je van de Heer horen? Wil je zijn stem horen? ¿Quieres escuchar la voz del Señor? Halleluja. Wil je zijn stem horen? Amén. ¿Quieres escuchar su voz? Hij verlangt met u te communiceren. Él anhela comunicarse contigo. Wij moeten echt gevoelig zijn voor de stem van de Heer. Tenemos que ser realmente sensibles a la voz de Dios. En alles wat wij doen, wij moeten onze oren open houden voor zijn stem. Y todo lo que nosotros hacemos debemos mantener nuestros oídos abiertos para su voz. Hij is een God dat spreekt. Él es un Dios que nos habla. Ik voel het in mijn hart. Echt, ik wil jullie bemoedigen dat God wil tot u spreken. Yo lo siento realmente en mi corazón. Yo los quiero animar a escuchar la voz de Dios. Amen. Praise God. Let us Amén. bidden. Praise Vamos God. a orar. Heer Jezus, ik dank u en prijs dat u bent een God dat spreekt tot ons. Ik dank u, Heer Jezus, halleluja, dat wanneer wij spreken tot u, dat u spreekt terug tot ons, Heer Jezus. Ik ben dankbaar, Heer, dat u geeft geen doof oor tot ons, Heer Jezus. En dat wanneer wij vragen voor dingen, dat je hoort ons. En Heer, dat je wil met ons praten, je wil met ons leven, halleluja. Je wil ons richting in ons leven geven. Je wil ons helpen, Heer Jezus. Je wil tot ons spreken, Heer Jezus. Halleluja. Oh God, ik dank u en prijs u. Halleluja. Voor iedereen dat is hier gekomen vanavond. Dat die zijn hier gekomen in deze koude avond, Heer Jezus. Halleluja. Dank u, Heer Jezus. Halleluja. Voor de offer dat hij heeft al gebracht om hier te zijn. Om uw woord te horen. Halleluja. Ik bid in Jezus' naam. Spreek tot iedereen hier, Jezus. Halleluja. Spreek door uw woord, halleluja. Ik dank u, Heer Jezus, halleluja. Oh God, ik geef u all the eer and glory. Je bent een machtige God, halleluja. Dank u, Heer, halleluja. Ik bid dit in de machtige naam van de Heer Jezus Christus, halleluja. Halleluja. Maak onze oren open, Heer Jezus. Maak hem open, halleluja. In Jezus' naam, halleluja. Amen. God zegen, halleluja. Amen. Dios God los is bendiga. good. Dios Amen. es bueno. Dios bendiga. Dios lo bendiga. Amen.